Zeer bijzonder. De nu al het ieder jaar een jaarmedaille. En als ik dat laat zien, doet je even, oh, weet je wel wie dat geeft? Hè? Ja, zo, ja, goed zo, goed zo, goed zo. En die reiken weer uit op bijzondere momenten. En we vonden het zo'n bijzonder moment dat we hier vandaag te gast mogen zijn, dat ik onze stadsprins wil vragen, tot slot ook het schuldeneerst om de president van het Koninklijk Gemuntsmannenkoor te decoreren met de jaarmedaille van de NUL. Hert voor vaste lof.